Een plafond schilderen zonder strepen, hoe doe je dat? Vandaag ga ik je 5 tips geven wat klussers moeten weten om een spakplafond te schilderen. Dus wil jij meer weten hoe je een plafond kunt schilderen en hoeveel verf je daarvoor nodig hebt? Blijf dan zeker kijken. Schildersbedrijf Edens, de vakman voor uw woning. Deze aflevering wordt mede mogelijk gemaakt door Soudal. Soudal, de beste kitten voor de schilder. Hoi en welkom bij Schildersbedrijf Edens. Mijn naam is John Edens en via mijn kanaal ga je hele leuke schildertips ontdekken, zodat jij als doe-het-zelver het zelf kan doen. Dus wil jij geen fouten maken in jouw schilderwerk, zorg dat je hieronder abonneert op mijn kanaal en druk even op dat belletje zodat je geen schildertip hoeft te missen. Als een plafond veel structuur heeft, dan is dit wat lastiger te schilderen. Vandaag ga ik je 5 tips geven waar je op kunt letten als je een plafond gaat schilderen waar structuur op zit. De tips kun je daarbij ook toepassen als je muren hebt met structuur. Ik schilder in dit geval door de hoek heen, omdat de muren dezelfde kleur gaan krijgen. Het voorstrijken van spachtelpoetsmuren of spakplafonds met voorstrijk voor zuigende ondergronden hoef je niet te doen. Ik ga je later in het filmpje een tip geven hoe je dit kunt oplossen. Wil je wel weten wanneer je moet voorstrijken? Klik dan straks de YouTube kaart die hierboven verschijnt of de link hieronder in de beschrijving waar je meer over voorstrijken kunt leren. Klik nog even op het gele icoontje of hieronder op de rode knop om te kunnen abonneren en we gaan snel het plafond schilderen. Zorg dat je de naden eerst gaat afkitten voordat je het plafond en de muren gaat schilderen. Het geheel zal daardoor altijd mooier in elkaar lopen en daardoor kun je mooier schilderen langs het plafond als je de wanden in een andere kleur gaat schilderen. Het afkitten heb ik gedaan met een acrylaatkit, de Acryrub CF2 van Soudal. Ik doe de randen besnijden het liefst met een rolletje. Met de kwast ga je namelijk de nodige weerstand voelen en dat schildert niet prettig. Schilder de volle wanden in de richting hoe je gaat schilderen en dan ongeveer banen van 1 meter. Hiermee voorkom je dat de randen snel drogen en kun je nat in nat blijven schilderen. Zeker als je het plafond in je eentje aan het schilderen bent, is dit erg handig om toe te passen. Daarna kun je steeds meter voor meter de randen schilderen en dan het middenvlak. Ik probeer je zoveel mogelijk te laten zien hoe ik het plafond schilder, zodat jij het plafond ook zo kan schilderen en hetzelfde resultaat kunt krijgen.
Wees niet te zuinig met de verf. Zorg dat je voldoende verf aanbrengt. Met zulke zuigende plafonds moet je ruim voldoende verf aanbrengen. Hiermee voorkom je dat je last van je lichaam krijgt en het werkt natuurlijk wat makkelijker. Ik zou je adviseren om bij het aanschaffen van verf voor ruwe plafonds ongeveer rekening te houden met de verhouding 1:4. Dat betekent dat je met 1 liter verf ongeveer 4 vierkante meter kunt doen. Dan heb je voldoende verf. Zijn je plafonds super glad, dan kun je rekening houden met de verhouding 1:6,5 of 1:7. Blijf nog even kijken, want zo direct ga ik je nog een bonus tip geven die je echt moet weten, wil je jouw plafond mooi gaan krijgen. Bij een plafond schilderen zonder strepen kun je de volgende handeling goed toepassen. Ga aan de zijkant staan en laat het licht erop vallen op het gedeelte wat je zojuist hebt geschilderd. Als dit vrij egaal is, dan zal die ook zo opdrogen. Zitten daar al aardig wat strepen in, waarschijnlijk omdat je niet alles geraakt hebt, werk er dan gelijk eerst bij, want anders ga je strepen zien zodra het droog is. Heb jij al eens een plafond geschilderd in je eentje, of doe je dat toch liever met z'n tweeën? Laat het mij even weten in de reacties. Bij de eerste keer schilderen loop dan de randen langs de muur nog 1 keer na met de verf. Omdat je dit met een klein rolletje hebt besneden, is de laagdikte daar wat minder dan op de grote vlakken. Op deze manier hef je het verschil op. Ik had je nog een bonus tip beloofd. De eerste laag verf kun je met 10% water iets verdunnen, zodat het goed intrekt bij een plafond dat nog nooit is geschilderd. Ga je het plafond voor de tweede keer schilderen, dan kun je de tweede laag onverdund aanbrengen.
Je hoeft de muren of plafonds dus niet eerst voor te strijken. In de beschrijving vind je de link naar het filmpje waarin ik meer uitleg over het voorstrijken. Hier zie je het plafond hoe het eruit ziet als het nog een extra laagje heeft gekregen. En hier zie je als het nog niet gedaan is. Mocht je nou gaten erin hebben en je wilt dat eerst wegwerken in dezelfde structuur, dan heb ik hierboven in de YouTube kaart en in de beschrijving een mooie aflevering hoe je dat mooi en netjes wegwerkt. Stel je voor dat jij een plafond hebt met structuur en je muren zijn helemaal glad, dan is het dus erg mooi dat jij de naden hebt afgekit met een acrylaatkit. En in dit geval een acrylaatkit van Soudal. Maar wil je daarna de muren netjes schilderen in een andere kleur, dan moet je de randen netjes gaan schilderen zodat je het plafond niet raakt. Maar hoe doe je dat mooi? Hier in het midden van het scherm vind je een andere aflevering waarin ik jou dat allemaal vertel. Ga die ook bekijken zodat jij je woning heel mooi kunt schilderen. Abonneer je hieronder zo snel mogelijk voor nog meer handige schildertips. Vond je deze tip nuttig? Doe me dan een blauw duimpje en ik zie je in het filmpje hiernaast. Adios!